Dat slavernijmuseum, wat moet dat nou gaan worden? Nou, ten eerste gaat het over de transatlantische slavernij. Over het feit dat er mensen uit het Afrikaanse continent op schepen over het water naar allerlei plekken zijn gebracht. Hier het Caribisch gebied en nog heel veel andere plekken in de wereld. Maar het gaat ook over slavernij in de archipel. Indonesië, de Molukken, Papua Nieuw-Guinea. En straks ga je zien dat er nog veel meer verbanden zijn. Want onze mensen, ook van afstam, die komen op allerlei plekken terecht. En er blijft een soort onderstroom in identiteit die je overal terug gaat zien. Maar dit museum richt zich op die twee grote verhalen die samenhangen met de Nederlandse kolonisatie, maar die niet vanuit het westerse perspectief gaat worden behandeld. Laat ik dat even duidelijk stellen. Waar we straks mee gaan beginnen, het museum, is te praten over die beschavingen die er waren. Over dat Afrikaanse continent. En daar waren we koningen, keizers, we waren architecten, we waren kunstenaars. En er zijn vreselijke dingen gebeurd. Er was slavernij, dat was er al in Afrika. Maar op een gegeven moment zijn mensen weggevoerd. En zijn er hier in de kolonies met mensen opgegaan op een manier waarvan je kan zeggen dat is niet menselijk. En volgens mij gaat het vooral over het feit dat de mensen die dat deden zichzelf dehumaniseerden. Want zij besloten dat ze iemand konden aankijken en konden denken, jij bent geen mens. Ook dat is een verhaal, maar het gaat ook over de resilience. Over de kracht van onze voorouders en waarom we nu hier zijn en samen een land bouwen. Daarnaast gaat het museum natuurlijk ook uitleggen wat het verhaal van de inheemse is. Want die waren hier al. Toen mijn voorouders hier naartoe waren gebracht, toen waren die al inheemse. Ik ben zelf ook een beetje inheems. Toen ik geboren werd, 61 jaar geleden, kreeg ik dit en ik heb hem nog steeds. En net zoals heel veel andere mensen kom ik overal een beetje vandaan. En we gaan het ook hebben over die contractarbeid. Na de emancipatie zijn er mensen naartoe gebracht, naar de eilanden, naar Suriname, omdat het werk op de plantages door moest gaan en de andere mensen hier naartoe zijn gehaald. Al die elementen worden straks onderdeel van het museum. Maar er zijn ook meer spirituele dingen die bij het museum samenhangen en waarvan gezegd is, zorg dat het aan stromend water ligt. Want die overtocht die was over het water. We zijn over het water aangevoerd. Maar er liggen ook heel veel van onze voorouders in. Die zijn onderweg overleden en soms, omdat ze niet in gevangenschap wilden leven, er overheen gesprongen. En tegelijkertijd is water ook een punt van troost, van reflectie, van jezelf reinigen. Dus water wordt een belangrijk onderdeel van dat museum.